Zoals we het er net over hadden, kunst in de zorgcentra. Op vrijdag hebben we de rubriek Lijf en Leven. En het gaat over mijn lijf, maar ook over uw lijf en uw leven. Mijn gasten zijn Willem Jansen, hartelijk welkom. Curator project Limburgse Kunstkring. En Dick Mol, raad van bestuur van Vivre. Ik ga beginnen met de Limburgse Kunstkring. Die bestaan 100 jaar en jullie zijn een samenwerking aangegaan met Vivre. Ja, dat is onze manier om het feestje te vieren, om het zo maar te zeggen. Ja. We hebben ervoor gekozen om actueel en met het gezicht naar de toekomst te zeggen van oké, 100 jaar geleden opgericht, wie ben je nu, wat wil je nu, waar ga je voor? En waar wij voor gegaan zijn en nog zullen gaan, is met een groot aantal kunstenaars uit onze kring. Van de 30 mensen doen er 19 mee. Werk gemaakt wat heel specifiek bedoeld is voor in de openbare ruimte van 10 locaties van de Stichting Vivre. En daarom hebben wij een samenwerking gezocht. En dat loopt uitstekend, onder andere met Dick Mol en zijn mensen. Ja, meneer Mol, hoe werkt dat? Kunstenaars die kunst maken voor zorgcentra. Hoe zien jullie dat? Werkt kunst in zorgcentra's en hoe werkt dat? Kunst in zorgcentra werkt eigenlijk zoals die thuis ten dele ook werkt. Namelijk gewoon een verfraaiing aan je wand of een mooi object buiten in je tuin. Maar wij hebben in tegenstelling tot thuis natuurlijk te maken met verzorgers- en verpleeghuisbewoners. Wij trachten al jaren hun leefomgeving ook zo aangenaam mogelijk te maken. Maar die mensen zijn toch veelal wat beperkt in hun mobiliteit. En dan zou je kunnen zeggen, vervult kunst een extra functie. Er zijn locaties van ons die zelfs kunsttentoonstellingen organiseren. En dat leidt er dan toe dat mensen van buiten de verzorgers- en verpleeghuizen binnenkomen. En daar eigenlijk een mogelijkheid bieden voor onze bewoners om met anderen meer en eerder in contact te komen. En verder... Ja, wacht, ik krijg even een andere microfoon, want ik hoor hem vragen. Nou. Ja, als u die even zou willen gebruiken, graag. En ik vertelde dus net dat kunst ook een manier is om onze bewoners in contact te laten komen met anderen. Want die komen onze locaties binnen voor de kunst. Maar tot slot is kunst natuurlijk toch ook gewoon... Kunst hoeft niet per se altijd mooi te zijn, maar kan ook prikkelend zijn. We maken tot discussie of gesprek. Ja. Geweldig. Hang een prikkelend schilderij in de recreatiezaal en ze hebben het er de hele week over. Ja, nou ja, dat is heel belangrijk, dat er communicatie op gang komt. Maar laten we even kijken hoe zo'n kunstenaar het bekijkt. Ja. Wij staan hier omdat ik bij de LKK samen met collega's van de LKK, kunstenaars, aangesloten bij de Kunstkring, kunstwerken willen realiseren in zorgcentra. Verschillende zorgcentra. We hebben met 17 of 18 kunstenaars hebben we zo'n 20 zorgcentra bezocht om een mooi kunstwerk te realiseren in een zorginstelling van Vivre. En op een gegeven moment is mijn keus gevallen op Appelgaard, Margraten. Ik had nog nooit echt een zorginstelling bezocht. Het was wel aangenaam verrast. Het is haast de verlengde van je huiskamer. Je hebt gauw de neiging om te denken zo van, ik ben aan de herfst van mijn leven, het einde van mijn leven, weet je wel, dat soort dingen. Maar ik had toch meer zoiets van, ja, dat moet ook iets zijn van mensen die er bij elkaar komen en dan toch weer, het is toch een fase in je leven. En je gaat natuurlijk ook op zoek naar mensen die bij je passen, mensen die je wat te vertellen hebben. En er zullen dus allerlei nieuwe ontmoetingen, je zult nieuwe mensen ontmoeten. Dus daar was ik eigenlijk ook een beetje naar op zoek. En ook in mijn achterhoofd een beetje naar romantiek was ik ook een beetje naar op zoek. En zo. En ik denk van, het kan toch niet ophouden, het moet toch gewoon doorgaan nog, ongeacht de leeftijd en zo. Nou ja, en ik heb toch wel ik had er toch wel een heel leuk gevoel en leuke dingen gezien en zo. Dus ik kwam op een gegeven moment zo al denkende in mijn atelier en zo kwam ik op en denk van ja, wat vind je nou leuk? En toen kwam dat ontmoeting, dat kwam eigenlijk boven bij mij. Dan heb je dat in je hoofd, ontmoeting en dan begin je wat te tekenen. En dan denk je in eerste instantie aan twee staande figuurtjes.
toen kwam ik eindelijk uit op mijn bankje. Dat ik denk van oké, een bankje met 2 mensen op. En ja, dan ben je wat aan het tekenen. Je gaat zo'n bankje in een locatie tekenen. Dan begin je met, dan ga je de schetsjes maken in klei. Ja, dan, als je al zover bent, dan ga ik het natuurlijk, wil ik het graag driedimensionaal zien. Dan begin ik met wat ritmeschetsjes te maken. Heel eenvoudig, zo ga je wat van die kleischetsjes maken. Om toch te kijken van wat het moet worden uiteindelijk. Hè? Ja, in eerste instantie zitten ze op een bankje en die vrouw heeft heeft de man vast. Dan ben je al een fase te ver. Kijk, en dit beeld hier, dit ontwerp, er zit wat meer spanning in. Er is zo meer die eerste ontmoeting, die vond ik eigenlijk interessanter. Hè? Dus dat die vrouw die deinst iets terug, die denkt, en hij gaat er naartoe en ze beginnen een gesprek. En dat er spanning tussen die 2 mensen zit, dat vond ik heel interessant en dat wilde ik graag in mijn beeld terugzien. Ja, mooi. En dit is echt de bedoeling ervan, van kunstenaars, om, zoals hij ook al zei, een beetje thuis meer daar te brengen. Meneer Jansen, die kunstenaars die zijn allemaal naar locaties gegaan, hebben inspiratie opgedaan. En dat is allemaal gemaakt of niet, geëxposeerd in elk geval in een tentoonstelling. Want hoe gaan jullie nu verder? Nou, de tentoonstelling loopt nog dit weekend. Dus ik zou zeggen, allemaal op naar Maastricht, Bosstraat, Oude Timmerfabriek. Daar kun je de tentoonstelling zien. En wat je daar ziet zijn we zien een beetje wat we daar kunnen zien, maar ja het is maar een kleine... Wat je ziet daar, dat zijn verschillende dingen. Er zijn schilderijen die zijn af. Die kunnen bij wijze van spreken volgende week naar een huis toe, waarvoor ze bedoeld zijn. Maar er zijn ook grote maquettes en modellen die nog verder ontwikkeld moeten worden. Het beeld moet nog in brons gegoten worden. En u begrijpt, daar hangt een prijskaartje aan. Wat wij gedaan hebben na het bezoek aan de locaties en in overleg met de managers van die locaties, zeggen van nou, dit is het geworden. Dit is ons cadeau, het ontwerp, de tijd die we erin gestoken hebben, de aandacht, de visie. Alsjeblieft, de creatie is voor jullie. Om hem nu echt op de plek te krijgen, soms 4 meter hoog, 12 meter lang, in de uitvoering, daar moet samen aan gewerkt worden. Dus we hebben het cadeautje ingepakt. Ja? Ook voor een deel de inhoud daarvan eigenlijk helemaal verzorgd en deels ingepakt. En de rest moet nu gebeuren samen met iedereen die dat wil. Want dat is het bijzondere van dit project. Toen wij een jaar geleden hieraan begonnen, heb ik voorgesteld van mensen, wij gaan dit niet met subsidie doen op de eerste plaats. Nee, die worden ook ernstig gekocht, dus gekort tegenwoordig. Ja, dus ja, dat gaat niet meer lukken. Maar mensen kunnen dit weekend komen kijken. Voor iedereen die informatie wil, ga even naar onze website www.tvl.nl. Meneer Mol, is er onderzoek gedaan onder ouderen in zorgcentra wat kunst met hun doet? Of weten jullie dat? Ja. Nou, ik zou zeggen, Willem nodigt iedereen uit voor de tentoonstelling. Ik nodig iedereen uit om in onze voorzieningen te gaan kijken. Daar zie je om te beginnen. Ik was heel blij met die opmerking van Rob Koertens. Die zei, het lijkt alsof je een huiskamer binnenloopt. Ja. En dat moet je gewoon beleven. En dan moet u zich wellicht voorstellen, kijk nou eens in die ruimtes van Viveren. Denk daar eens even alle schilderijen weg. Denk daar even alle beelden weg. En je houdt eigenlijk een hele steriele, kale ruimte over. Ja. En het is niet onderzocht, denk ik. Althans, ik weet het niet. Nee, maar het is een feit. Maar je voelt het en je moet het ervaren. En ik nodig iedereen uit om dat te komen doen. Nou, ik kom zeker een keer kijken. Mag ik jullie ontzettend bedanken. We mogen gelukkig af van die steriliteit van decennia geleden in zorgcentra. Ja, absoluut. Dank jullie wel. Wij doen ons daar ons best voor. Ja, dat is duidelijk. Dank u wel. Okay.